Al die muziekinstrumenten op 17e-eeuwse kunst, hoe klinkt dat nou? Overal op schilderijen wordt gemuziceerd, gezongen, gelachen. Als we deze schilderijen mogen geloven, zong iedereen in Nederland. Man, vrouw, jong, oud, alleen of met vrienden onder elkaar. En ze zongen op vele plekken. In de kerk, binnenshuis, buiten in het park, in de kroeg en in het bordeel. Er wordt gelachen en gehuild. Maar wat werd er gezongen? Dat gaat u horen. De muziek die klonk, klinkt nu tijdens onze voorstelling. En het zingen is eigenlijk vertellen over het leven. Verhalen van smart en angst, maar ook van liefde, lol en lust. Gewonnen liefde, trouwe. Ontrouwe liefde. Heimelijke. Gewoon heel veel liefde. In de luid en de fluit voelt hij zich omringd door de warmte van huiskamers, gevuld met een aanstekelijke gezelligheid. De veelkleurige schilderijen wekken we samen tot leven.